Hoi allemaal en welkom bij een nieuwe aflevering van Skylanders Imaginators. En we gaan het Sensei Ontdoodrijk spelen. Zoals jullie kunnen zien heb ik deze al gedaan. Omdat op het moment dat ik het spel uitkwam wilde ik gewoon zo graag een level spelen. En ik had eigenlijk geen idee wat een ontdoodrijk was. Of een Sensei-rijk was. Dus ik dacht ik ga er gewoon voor. Dus ik heb hem al gespeeld. Maar ik wil hem toch aan jullie laten zien. Dus we gaan het gewoon nog een keer spelen. En ik heb dus alle kisten al, maar je krijgt voor elk kleine deel, krijg je gewoon alsnog, als het goed is, gewoon weer een kist. Dus kisten zullen er zomaar zijn. Op het einde zijn die er sowieso. Dus ik heb er zin in. En het is een hele leuke, want het ondoodrijk varieert heel erg. Dus je kan bepaalde dingen doen en andere dingen kan je niet doen. Dus het is heel belangrijk dat je de bepaalde keuzes maakt. En de flint doet natuurlijk weer dom, hè? Uh-oh. Oh nee, Flynn is net de kerker van krankzinnigheid ingerend. Het is een bizarre plek die elke keer opnieuw verandert. Als Flynn die kerker wil overleven, heeft hij absoluut jouw hulp nodig. Maar gelukkig is Wolfgang mijn sterkste Skylander. De Skylanders zijn hier sterker. Met zelfs de Chi Power al, dus dat moet helemaal goed komen. De kerker blijft maar veranderen en misschien is de kerker nog krankzinniger dan we al dachten. We hebben het nooit officieel vastgesteld. Lekker! Als het goed is heb ik deze zelfs al, want als je kijkt hier, niet spelvoortgang, sorry, levensdoelen, dan krijg je zelfs hier, dus hij moet onder de 4 minuten en 30 seconden gebeurd zijn. En dat heb ik ook al gedaan toen. En dat is ook prima te doen als je het gewoon heel snel doet. Maar nu vind ik het ook wel leuk om jullie te laten zien een beetje alle hoekjes en dingen waar we heen kunnen. Oké, daar heb ik een sleutel voor nodig. Dus gaan we eerst even kijken waar ik die kan vinden. Pom, pom, pom. Want het verandert dus elke keer. Dus ik weet ook niet precies hoe ik dat moet doen. Ik heb wel het idee dat het steeds moeilijker wordt. Een beetje met hoe meer enemies, hoe vaker je het doet, hoe moeilijker het level wordt. Ik weet niet. Hebben jullie dat al een keer geprobeerd? Weet iemand van jullie of het moeilijker wordt als je het meerdere keren speelt? Want dat is natuurlijk wel heel interessant om te weten. Oh ja, kijk, dit had ik beter niet kunnen doen. Oeps. Volgens mij moet die zo. Kijk, want daar is gewoon een kist. Laten we eerst ook maar even dit deel doen. Want geld is altijd goed. Oh, een selfie spot. Elke nood was raak. Boom, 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 boom. Oh, daar komen allemaal weer enemies aan. Het is dus heel veel vechten in deze, met heel erg veel vijanden. En dat was het. En dan hier even voorzichtig teruglopen. En dan kunnen we de kist openmaken. Volgens mij is dit wel altijd hetzelfde. Dus dat er altijd een kist is daar waar ik nu heen ga. De show gaat. Dus die gaan we meteen openmaken en dat is. En dat is. Zware kunstenaar staan. Oh, cool. Maar ik wil een sleutel moeten we hebben. Zou daar een sleutel zijn? Nee, ook geen sleutel. Wolfgang is met deze aanvallencombinatie wel heel sterk.
En ik weet niet of je nou ook iets met dat oog... Oeh, die ogen moet je kapot schieten. Daar krijg je dus geld en eten van. Maar we moeten nou nog steeds een sleutel. En die heb ik nog niet gevonden. Wel, dit allemaal... Nou hoop ik echt dat ik niet te blind ben, dat ik het allemaal vergeet. Kijk, en dan een van die deuren is de arena. Volgens mij maakt het niet uit welke deur je doorgaat, maar is dat gewoon de arena? Dus ik moet daar eigenlijk nog niet door, want volgens mij is het dan afgelopen. Dus we gaan eerst, want kijk, hij ziet er zo wel uit, die deur, als de arena zelf. Dus wat we eerst gaan doen is gaan gewoon overal even kijken, want er zijn nog gewoon dingen te winnen hier. Hier staat in mijn geval dus de radio, maar die heb ik al gedaan. Dus dan kan ik er nu niks meer uit krijgen. Maar er moet er vast nog wel ergens een kist of iets zijn. In ieder geval die sleutel die ik niet kan vinden. Dus dan is het waarschijnlijk deze kant op. Oh kijk, daar is een ander deel. Dus dan kan die sleutel dan waarschijnlijk gewoon niet vinden. Zo, dus dan gaan we er maar gewoon in. Want volgens mij... Het is heel lang geleden dat ik dit heb gespeeld. Is er een arena nu nog? Om te zien hoe kapitein Flynn deze Engert zijn lutje leert. Ja, oké. Zeker man, misschien moet jij dit maar gewoon doen. Anders wordt het wel heel erg oneerlijk voor die schurken, nietwaar? Oeh, grote enemies. Het wordt dus zeker weten moeilijker, denk ik hoor. Want ik kan me niet herinneren dat ik dit de eerste keer had. Ik heb geen andere undood, dus dan moet ik even kijken met wie ik ga spelen. Ik denk dan nog gewoon Starcast. Starstrike, Starcast. Die is wel een dark, maar dat komt wel een beetje op hetzelfde neer. Ja, Flynn, help maar je staat er gewoon aan de zijkant tegen mij te praten, terwijl ik het echt wel nodig heb. Volgens mij hebben we het gehaald. En nou gaan die drie deuren open. En elke deur heeft een kist. Dus echt een aanrader deze. Want het gaat dus heel snel. Ik ga even wachten. Ja. Dus wat je, als je snel het spel zoveel mogelijk kisten wil zonder geld uit te geven, gewoon elke keer het undood level doen. Omdat je gewoon minimaal 3 kisten krijgt. En je kan het dus onder 5 minuten doen. Dus als je dat de hele tijd overnieuw doet, dan krijg je echt heel veel nieuwe dingen. Leuk! Kijk nu de hoed. Oh, wat leuk. Oh, wat leuk. Die ga ik ook maken, denk ik. En je hebt gewoon rustig tijd om alle kisten op te halen. Nieuwe arme schermers. En zoals ik heb dit, dus volgens mij heb ik dit level al 3 keer gedaan. En ik krijg nog steeds van alles. Dus het is echt een hele goede manier om zo snel mogelijk, zoveel mogelijk Imaginator spullen te krijgen. En ik krijg ook gewoon zeldzaam nu zelfs. Oh, volgens mij heb ik deze al. Kan dat? Maar nu, en dan is het... Oh, ik wou zeggen, dan moet je misschien met Flint praten. Maar ik denk dat het gewoon zo is. Maar ik denk niet dat ik die kisten nou krijg.
van het level voltooien. Ja, dit kan je dus ook doen, een platina kist. Maar dat heb ik in een andere video laten zien en dat is super duur. Volgens mij is het echt 10 euro voor één kist. En dan krijg je wel heel veel items, maar dat vind ik zelf een beetje overdreven. Omdat je dus ook gewoon heel veel kunt spelen en dan krijg je hetzelfde. Maar we gaan even kijken of ik nog kisten heb. Volgens mij niet. Nee, oké. Dan was dit een korte aflevering van het Senzai Ondoodrijk. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en hopelijk tot de volgende keer. Doei!